Dit is PNM Vandaag met vandaag. Verkeersproef in Panningen. Bezoekers vinden het lastig. Het wisselt hier wel behoorlijk, vind ik. Dus ik heb wel even geduld om even rond te rijden, ja. En verder, Pim en Chantal stoppen als duo. En crowdfunding voor nieuw schoolplein in Helden. Dit is PNM Vandaag van woensdag 8 november. Goedenavond. Mag je deze straat nu wel of niet in? Veel inwoners vinden de verkeersproef in het centrum van Panningen lastig. Het maakt deel uit van de herinrichting van het winkelcentrum. Eenrichtingsverkeer in het centrum van Panningen. Het is wennen voor de bezoekers. Voor de herinrichting van het Panningse centrum worden er verkeersproeven uitgevoerd. De eerste vindt momenteel plaats. De verkeersproeven die houden in dat we in eerste instantie een eenrichtingsverkeer hebben ingesteld. Dat betekent dat mensen nog wel vanuit de Paterstraat de Raadhuisstraat kunnen inrijden en naar het Raadhuisplein kunnen gaan, maar niet meer vice versa. En dat gaan we op die manier testen. En dat is dus even wennen, want niet iedereen blijkt op de hoogte van de ontwikkelingen. Ik heb geen idee wat de nieuwe situatie is eigenlijk. Ik heb hem geparkeerd waar ik het meestal doe en daar is gewoon blauwe zone. En ik ben nog een keertje teruggelopen om nog een keer de parkeerkaart te veranderen, de schijf. Het wisselt hier wel behoorlijk, vind ik. Dus ik heb wel even geduld om even rond te rijden, ja. In de toekomstige situatie komen er ook minder parkeerplaatsen op het Raadhuisplein. Daarom worden er tijdens de proefperiode ook een aantal plaatsen afgesloten. Je denkt als particulier dat het om een reden is. Ik zou niet weten waarom het anders is gedaan. Ze hebben eigenlijk en eenrichtsverkeer gemaakt en tegelijkertijd die stenen. Dus ik denk dat het in één keer te veel van het goede is geweest. Maar dat is mijn persoonlijke mening. Want ik vind het een behoorlijk, er is gewoon te weinig parkeerplaats om hier te parkeren. En als je dan een andere parkeerplaats wil gaan zoeken, dan ben je verplicht om die kant op te gaan. Moet je door de buurt rijden, allemaal voorbij die woningen, waardoor het daar drukker is. En uiteindelijk denk je van, ik ga maar ergens anders naartoe. Het komt ten nadele van de winkeliers hier, dat je hier minder snel iets gaat kopen. En beter buiten de kernen iets gaat kopen, omdat het gewoon lastig parkeren is op dit moment. Wij wonen hier en het is gewoon heel druk met parkeren en vooral fout parkeren. Dus dat is heel vervelend, best wel. En waar zouden volgens u dan die auto's naartoe moeten? Rondom het dorp. Rondom. En dan maar wat langer lopen als je graag midden in het dorp bent. Maar we zouden graag de auto's geweerd hebben uit de stad. De verkeersproef duurt tot en met zondag 19 november. Een tweede proef is voorzien na de carnaval. Dan gaan we een gedeelte van het gebied afsluiten voor verkeer. En op die manier proberen we wat inzicht te krijgen in de verkeersstromen en het parkeren in dit centrum van Panningen. Parkeren of niet en wel of geen inrichtingsverkeer. Waar de een zich druk maakt is de ander er gelaten over. Er zijn veel ergere dingen om vervelend te vinden. Maar ik denk dat mensen die vaker hier in het moeten parkeren misschien lichtelijk geïrriteerd zijn. Het einde van een tijdperk voor een van de bekendste vastelovensacts van Limburg. Pim en Chantal stoppen ermee. Het duo was 5 jaar samen en beleefde grote successen, waaronder de finale plaats van het LVK in 2021. Pim van Wielig en Chantal Spreeuwenberg stoppen als duo. Het is goed geweest, schrijven ze op Facebook. Het duo was sinds 2018 samen. 2 keer wonnen ze het PNM Liedjesfestival. De laatste overwinning was met Het Barst Los in 2022 in Baarlo. Ook wonnen ze met Os Leedje het PNM Liedjesfestival. In 2021 bereikten ze de finale van het LVK met Hongarije. De artiesten uit Kessel en Maasbree gaan zich nu richten op andere projecten. Zo zingt Chantal bij de Carnavalsband. Op het PNM Liedjesfestival in Beringen op 5 januari staat het duo voor het laatst op het podium. Wethouder Machteld Beukema is dinsdag samen met een afgevaardiging van de gemeente te gast geweest op Paleis Noordeinde. Daar gingen ze met koningin Maxima in gesprek over de lokale inzet van de gemeente voor mentale gezondheid van jongeren. Pelle Maas is een van de gemeenten die door de stichting Mind Us was uitgenodigd om aanwezig te zijn.
op de werkbijeenkomst. Gemeenten die voorop lopen in aandacht voor mentale gezondheid van jeugd ontvingen een uitnodiging. Mindus is een landelijke organisatie die werkt aan gezonde ontwikkeling van jongeren en ervoor zorgt dat mentale problemen van jongeren de juiste aandacht krijgen. €25.000 is er nodig om de speelplaats van Natuurtalent aan de Kloosterstraat in Helden aan te pakken. Er is nu een crowdfunding gestart om voldoende geld bij elkaar te krijgen. Een schommel, glijbaan, fruitbomen en een groene omheining. Het is allemaal nodig om de buitenomgeving voor kindcentrum Natuurtalent in Helden af te maken. De school is ruim een jaar open. En wat er in rest is een aantrekkelijke speelomgeving voor de kinderen. Wij zitten in een prachtige omgeving met het bos als achtertuin en het voetbalveld naast ons met ook een zeer mooie groene omgeving. Ja, en daar willen wij natuurlijk ook onze buitenomgeving op in gaan richten. Dat we echt een mooie groene omgeving krijgen. Niet alleen voor onze schoolgaande kinderen, maar eigenlijk voor de hele buurt. Want het moet een speelplek gaan worden waar jong en oud lekker elkaar kan ontmoeten en lekker samen buiten bezig kunnen zijn. Een aanvulling daarop is de moestuin. We zouden heel graag de moestuin ingericht willen zien. Maar een mooie groene omheining zou er ook nog prima bij passen om het verder helemaal aangekleed te krijgen. Voor de crowdfunding is geld nodig. Veel geld. €26.000. Een deel wordt gefinancierd door de scholenkoepel Prisma, maar dan is nog niet het hele bedrag bij elkaar. De regiobank helpt met het opzetten van de campagne. Enkele maanden geleden heeft Vivian van KC Natuurtalent ons benaderd. Van luister, wij willen graag geld op gaan halen voor ons mooie project. En toen zijn we samen aan tafel gaan zitten. En toen hebben we gekeken of die plannen aansluiten op de acties die wij organiseren met Samen voor de Buurt. Wij ondersteunen in die zin de actie door samen een flyer te ontwerpen, deze flyer te laten verspreiden. Wij gaan samen een plan bedenken van wanneer gaan we de actiecampagne laten lopen en wanneer kunnen we het beste geld op gaan halen. En dat hebben we samen uitgewerkt. De kinderen van de school hopen dat het geldbedrag bij elkaar wordt gehaald, zodat ze meer mogelijkheden hebben om te spelen. Dat is ook leuk voor de school, dat ze meer hebben te spelen. En ja, dan kunnen ook de school komen er meer kinderen. Dat het hele schoolplein gewoon klaar is en dat je gewoon kan spelen. Vorige week kreeg de school al een cheque van €4.000 van de Kiwani Spelermaas bij de Ondernemersprijs. Het begin is gemaakt en we zijn ontzettend dankbaar dat de Kiwanis ons als goede doel hebben uitgekozen. Het gaat ontzettend goed besteed worden. Tot 29 november kan er gedoneerd worden via samenvoordebuurt.nl/natuurtalenthelden. Dit was PNM Vandaag. Morgen meer nieuws vanaf 6 uur. Ondertussen volg je natuurlijk alles de hele dag door op omroeppnm.nl of in de gratis PNM-app. Hier nu het weerbericht. Fijne avond.